In 2016 liet ik aan heersen dat ik elke dag een rondje door het dorp in fietste met Elmo. Per dag denk ik wel 1 keer, tenzij het heel slecht waar is. Hoe is het met Elmo? Ja, het gaat prima met Elmo. En met jij? Ja, ik doe het. Ja. Ja. Wat doet je tegenwoordig? Ik doe de MAVO. Daar heb ik het best wel druk mee. En in het weekend ben ik meestal met gewoon vrienden en zo. Ja. En kies nog vaak de fietsen? Ik fiets net meer echt met hem. Het kan sowieso ook net met het waar. Maar als het lekker waar is, dan zet ik nog gauw eens in de tuin of ren ik een stukje met hem. En volgens mij ben je hem ook al een beetje een bekend duo. Ja hoor. Want ik heb een YouTube-kanaal. Hallo, leuk dat jullie kijken naar een nieuwe Elmo-vlog. Vandaag is het een bijzondere vlog, want hier zit Omroep Friesland. Toen ik naar de hogere school ging, toen had ik dat eigenlijk een beetje laten varen. Maar het was wel echt een grote hobby van mij toen. Ja? Ja. En waarom nou dan net meer op de hele school? Geen tijd of geen? Ja, wat andere interesses, ja. En was nou letter ik wat dwammer besten voor die werk? Ja, ik denk dat als ik burgemeester word, dat ik dan denk ik een heel groot papegaaienpark in mij zie. Burgemeester? Ja, nou eerst van Oeterup, dan van Drachten en dan van Amsterdam. Dat is een grote plan. Ja. Ja, ik had een beetje achterwege litten. Ik wil nou graag in de handel. En het lauwst in de boterhandel. Oh ja? Ja. En hoe komt dat zo dan? Ja, door de jaren heen en toen kreeg ik een beetje echt te weten wat het wie. En toen leek het me toch net echt iets. En toen wilde ik graag zelf een keer een boot hebben. En toen zei hij, nou dan was een boot keepje. Ik kerste me varen, maar dan was het dan ook weer verkeepje. En zou ik een beetje in de handel rekken in boten. Het was echt super leuk, daarom bedankt mannen van hier. Hij is nu 8 geworden. Want hoe oud kunnen deze worden? En deze soort wordt in gevangenschap ongeveer rond de 60. Zo. Dus ik kan nog even met hem te gaan.